camper is al helemaal klaar voor. We hebben alles volgezet. Nee, geintje jongens, Ja, echt niet. Maar het is wel vol. We hebben voor 5 dagen eten ingeslagen. We hebben de fietsen wel thuis gelaten. De camper is helemaal in kerstsfeer gedaan, want het is onze kerstvakantie. Ja, En wij gaan vanaf nu een maand reizen. naar Spanje. Dat is de bedoeling. Wij gaan richting Spanje, lekker rondtoeren en via Frankrijk weer rustig aan terug. Ja, En dat gaan een hele hoop delen worden van video's. Dit is de eerste. ja, En we hebben er nou wel zin in. ja. Dus, En het is maar goed ook, want het is echt slecht weer. Het regent gewoon. we gaan lekker onderweg. Kijk maar eens mee. Nancy begint me nu al te verbeteren, heeft Franse les gehad en we zijn net voorbij Luik, onze eerste stop. En Nancy zegt dat ik alles verkeerd uitspreek. Nee. Maar volgens mij zeg je het niet. Volgens mij zeg je niet Priemont. Spriemont. Ja. Of is Spriemont. Volgens mij is het Spriemont. We zijn in ieder geval op R de Spriemont, denk ik. Het is net voorbij Luik. We zijn deze keer even anders gereden. We zijn Maastricht voorbij gegaan, Luik en dan hebben we Luxemburg stad aangehouden. Omdat we dus via Metz, Dijon en zo een beetje willen gaan rijden. En dat gaat best goed. Hoe zeg je, het was, we zijn nu iets meer dan 2 uur onderweg en we zijn al voorbij Luik. Ja, maar we gaan nou eerst eten, want het is 1 uur bijna. Bijna 1 uur. Ja, we doen het Dus we rustig gaan aan. eerst even een hapje eten, wat drinken. Even weer een beetje fris en fruitig worden. En dan kunnen we weer Dan kan verder. deze ook even een plasje doen. Ja, dat ook. En wij. Tot zo. En we zijn er. 4:10, vinden we genoeg. Het is goed Het is geweest. genoeg geweest. Hey, het is winter, het zal over een half uurtje al donker beginnen te worden. Dus we kunnen nou lekker even alles neerzetten. Ja. Het is goed zo, hè? Ja. Ik ga wel lekker een bak koffie zetten, denk Oh, ik. vind ik een goed idee. Dat is Ja, wel lekker, ja. hè? Ja. Waar zijn we nou trouwens? Het heet hier, kijk, het staat achter me. Amel sur le Tang. Toch? Ja, ik kijk Nancy wat er aan met de Franse les. Nu moeten we een beetje. Volgens mij spreek je het goed uit. Amel sur le Tang. Sur le Tang. En hier is dus een camperplekje, kost een tientje, plus 2 euro als je stroom wil hebben. Er zijn 5 plekken. Er zit een hek, poortje, hartstikke dicht. Moet je bellen. Nou, gelukkig kunnen ze. In het Frans en in het Nederlands. Of Engels bedoel Engels? ik, Frans en in het Engels. Nancy begon met bonjour en toen ging ze over het Engels toch maar, denk ik, hè? Ja, Het is ik kan nog geen Nee, zinnetjes zeggen. dat zou echt te snel zijn. Ja, oké, ik ken nog wel wat zinnetjes zeggen, maar niet zoveel meer. Nee, maar dat komt goed. Dit is een plek voor 5, maar het is, we zijn de enige op dit moment. Ja. Het is lekker rustig, denk ik wel dadelijk. Het is voor ons een doorreis, hè? Heerlijk. Maar nog steeds een hele relaxe plek. Ik heb gisteren echt werkelijk denk, weet je wat ik ga doen? Hij staat toch binnen. Ik ga heel die camper mooi schoonmaken, eco-wax zetten. En hij was zo spik en span schoon. En nou staat hij hier. Ik heb er nog 5 minuten plezier van gehad. Hij is weer helemaal vies. Het is gewoon een beetje vies op de weg. Ja. Ach, straks in Spanje of ergens onderweg in Frankrijk, dat doe ik gewoon nog een keertje. Komt helemaal goed. En denk je, wat is je nou aan het doen? Dat denk ik eigenlijk ook af en toe wel eens ooit. Maar ik ben nu even een lampje op mijn hoofd aan het testen. En dat ding doet het eigenlijk best wel heel erg goed. Gewoon op mijn hoofd zitten en... Kijk, hier is de camper. Dan kun je het echt helemaal... Jeetje. Een standje 1. Niet verkeerd. En dan wil ik hem laten zien, maar dat haalt dus eigenlijk weinig uit natuurlijk. Dat je zo hard schijnt. Maar dat ding zit gewoon met een bandje op mijn hoofd. USB oplaadbaar is geweldig. Nou, we zijn al lang weer onderweg. We hebben zijn we vertrokken ook weer rond 11 uur. En we zitten nu, Dennis, help eventjes, waar zitten we ter hoogte van? Nancy. Nancy. Het valt ons een beetje tegen, want ja, er waren heel veel ongelukken op de weg. Dus ze hebben ons een beetje anders omgeleid, de navigatie. Ja, de A31 staat echt helemaal dicht. Dus wij zijn helemaal binnendoor aan het rijden. Maar Ja.
Ja, dan schiet het niet echt op. Nee, tenminste. Ja, wel mooi uitzichten trouwens. Hè? Ja, het is wel een supermooie weg. Ja, zeker dat, weten. dat hebben we wel. En 65 zitten we op, geloof ik nou. Ja. Echt fantastisch hoor, wat dat betreft. Maar het is nu 1:15, dus we gaan snel even een hapje eten. Even wat drinken en dan rijden we weer verder. Ik ben al een plekje aan het zoeken. Ja. En dan wordt het weer ongeveer nog 2,5 uur rijden. En dan zijn we op onze eindbestemming. Tenminste, waar we dan overnachten. Waar het toch gaat worden, hè? Ja. Nu eerst even eten, toch? We gaan nu eerst eten en dan zien jullie straks op de plek waar we zijn. Wat het ook gaat worden. Daar zijn we dan. En we zijn heel blij dat we er zijn. Want het is toch echt wel genoeg geweest met rijden. We zijn in Champsassol, geloof ik. Champsassol. Ik hoop dat ik het goed zeg. En als het niet zo is, dan hebben jullie pech. Nou, Dennis is ondertussen de stroom aan het... Nou, hallo, ik kom er niet even niet uit. Wat ben ik aan het doen? Wat ben je nou? De stroom aan het aansluiten, jongens. Hey, hè? Ik was het niet genereren of zo hoor. Ik kon de stekker erin stoppen. We staan hier op de campingpark en je kunt hier het lozen en stroom pakken en inslaan en afvallen kwijt. Ja, inderdaad. Kwijt. Dankjewel. Ja, ik was het zo even kwijt. Campingcarpark, hè? Ja. Is het. Dat is mooi hoor. Maar goed, jullie gaan het zo zien en het is een mooi plekje. Ja, relaxed. En ze hebben hier 6 plekken. 1, 2, 3. Daar is 4. Dan bij die bus is 5. En dan hebben we er nog 1 en dat is 6. 6 plekjes. En dan in een veld waar je heerlijk lekker vrij kan staan. Nou, en deze keer staan we dus op een campingcarpark. En daar is een app voor. Vorig jaar heb ik je volgens mij al een keer uitgelegd. Toen was het allemaal met een pasje en zo. Dat kan nog steeds trouwens. Alleen net na het maken van die video passen ze de app aan en eigenlijk ook het hele systeem. En ik moet zeggen, het is nu een heel stuk makkelijker. Nu heb je de app. Nou, dat is die is voor die app dezelfde app die je altijd gebruikt. En je kunt in die app kun je een soort tegoed zetten van jezelf. Je zet daar gewoon geld op. Doe je met iDeal of met creditcard of met PayPal. Dus kun je daar gewoon geld op zetten. Dat is een tegoed. En jouw verblijven worden geregistreerd en gaan van dat tegoed af. Nou, voorheen moest je met een pasje. Dat pasje kon je of hier vanaf bestellen of aan zo'n zeil krijgen. Nu werkt het met een access code. Eigenlijk is dat veel makkelijker, want je staat voor de poort. Je hoeft niet eens te boeken. Je kunt al in de app zien van, joh, is er nog plek of is er niet plek? Is het de moeite waard naartoe te rijden? Nou, sta je voor die poort. Dan zeg je in de app, ik sta voor de poort, ik wil binnen. Krijg je een code op je app. Nou, dat vul je hier in op de zeil. En je bent geregistreerd en je bent binnen. Nou, dan kun je ook gebruik maken van alle faciliteiten, stroom, alles zit er dan bij. En vervolgens als je weer weggaat, vul je diezelfde code erin. Weet het systeem, joh, je bent weg. En dan wordt je berekend van, joh, wat zijn de kosten geweest? En die gaan dan van jou te goed af. Ja, eigenlijk is dat de perfecte manier, vind ik zelf. Deze plek, 20 plekken, 6 verhard, zoals Nancy al zei. En de rest is hier op het gras en ze hebben allemaal stroom. Alle voorzieningen, ja, alles is er eigenlijk. Goedemorgen allemaal. Het is nu bijna 10:30, 10:45. En het zonnetje begint te schijnen. Ik weet niet, ik zal even een klein beetje draaien. Kijk, zie je? Ik sta hier in het zonnetje. Oh, heerlijk. Ja, dat is wel lekker wakker worden hoor. Ik wilde gewoon nog iets vertellen tegen jullie. Dat vond ik gewoon leuk om te laten zien. Wij denken altijd bij onszelf, als we 's morgens dan opstaan, dan zien we pas hoeveel zooi er in de camper ligt. Ik weet niet of jullie dat ook wel eens hebben, maar ik zal eens even laten zien hoe vies die grond nu is. Daarom doen wij dus altijd van tevoren even poetsen. Kijk, dan beginnen we hier en dan lopen we zo de camper in. En dan kijk je hier, het is gewoon één grote smeerboel hier zo. Maar ja, en Dennis die is ook alweer Ga je nou ready. gewoon de vuile was buiten hangen? Ja. Ik dacht, ik laat het jullie toch eens een keer zien, want heel veel mensen denken altijd van, waarom ga je poetsen? Ja, daarom ga ik poetsen.
poetsen, ja, vegen even. vegen. Ik vind dat zo vies om te zien. Ja, dit van 1 dagje. Ja, Het is inderdaad. echt, ja, maar je loopt het is nat buiten geweest. Nu schijnt de zon wel, maar je loopt het meteen smerig. Maar we zijn er weer klaar voor. We gaan nog even afwassen hier zo. Het was trouwens een heerlijke nacht. Echt rustig, hè? Ja. En als je van koeien houdt, Ja, hierachter. je hoort alleen maar de hele avond woe, woe, woe. Ja, ik kan een koe nadoen. Het lukt je goed. Maar ja, het is wel heel leuk en heel lekker rustig hier geweest. Zeker weten. Ja. Dus ik ga even afwassen en dan gaan we lozen en dan gaan we weer verder. Nou sta ik toch buiten, het is echt lekker, de zon is gaan schijnen en ik ga jullie toch heel even vertellen dat wij eigenlijk een andere route gaan rijden dan we van plan waren. Wij willen nog steeds naar Spanje toe, we doen het rustig aan natuurlijk, een dag of 5, 6 doen we erover, alle tijd. En het plan was eigenlijk om te gaan rijden vanaf Dijon richting Millau. De brug van Millau, daar is die hele hoge bruggenstad, die wil ik een keer zien. Die heb ik een keer gezien, maar zijn we een keer overheen gereden en ik denk van ja, we hebben vergeten om te stoppen, we willen terug. En nu blijkt dus dat hier in Frankrijk de boerenprotesten weer zijn en ze hebben heel veel snelwegen afgezet naar het zuiden toe. Zo is de A65 dicht en de A75 op dit moment. En de A75 is nou net de snelweg die door Millau heen gaat. En daar kunnen we niet heen. Dus ik heb nou gekeken, nou gaan we andersom. Dan gaan we via Dijon, dan gaan we naar beneden naar Lyon. Dan moeten we richting Marseille en dan rijden we zo richting de Spaanse grens, te zijner tijd. Dus vandaag ga ik de route proberen in te zetten vanaf hier naar, net voorbij Lyon ergens. Orange heb ik gezien, dat schijnt ook een hele leuke camperplek te zijn. Misschien dat we dat gaan halen. Dus ik zet gewoon op de navigatie in, daar wil ik ongeveer komen. Uurtje 4, 5 rijden in totaal. En dan kijken of dat we het halen onderweg. En ik heb een hele mooie campingcarpark weer gezien. Dat is eigenlijk weer dit concept waar we nu ook staan. En misschien dat we dat kunnen halen. Lukt het niet, pak ik gewoon een andere plek. Maar dan zijn we in ieder geval bij die boerenprotesten weg. Nou, en hoe vul ik dan die routes in? Ik heb nu dan toevallig de campingcar app openstaan. En ik wil eigenlijk naar deze, de Chemin du Lac in Codolet. Daar wil ik naartoe. Nou, dat lijkt me een leuke plek te zijn. Er staan hier de coördinaten bij. Bij bijna alle apps en alle gegevens staan wel ergens coördinaten. En ik vind dit nog steeds de makkelijkste manier om te navigeren. Omdat je in nagenoeg alle navigatie-apps die codes kunt invullen. Dus ik pak deze codes en die vul ik dan in, ik laat even zien, in mijn navigatie. Ik heb nou de Copilot GPS heb ik hierop staan. Dit is gewoon een Android device. En daar kun je allerlei apps op zetten. En ik navigeer echt heel erg fijn met deze, omdat je hier ook de maten in kunt geven van je camper en je houdt daar rekening mee. En dus vanaf hier heb ik dan dus ingevuld die coördinaten. Dan weet je precies dat dat ook echt de ingang is van de camperplek. Hij geeft nu aan 5 uur en 47 minuten. Dat is niet helemaal correct. Omdat ik heb ingegeven, dat doe ik gewoon puur voor mezelf om me niet rijk te rekenen. Ik heb ingegeven dat mijn auto niet harder kan dan 80. Dus dan houd je het rekening mee van, god, als je 80 rijdt, maximaal, doe er dat over. Maar ja, er zijn stukken natuurlijk dat ik wel 100 rijd. Dus dit gaat wel ietsjes vlugger gaan. Maar misschien redden we het ook niet. Dan stoppen we onderweg en dan kies ik gewoon een andere. En dan doen we weer hetzelfde geintje. Maar ik heb in ieder geval nu vast een einddoel ingesteld. Nou, we gaan rijden. Zoals jullie kunnen zien, we zijn weer lekker onderweg aan het rijden. We zijn nu al een kleine uur aan het rijden ongeveer. En het is heerlijk in het zonnetje. Geweldig, hè? Echt heerlijk. Daar hebben we naar uitgekeken. Echt waar. We hebben nu langzaam stilstaand rijden verkeer, tenminste stilstaand. Plotseling hebben we duimpjes op. Ja, gaan we zo'n duimpje? Oh. Volgens in Frankrijk. En ja, we hebben het goed naar ons zin. Maar we gaan nog even een stukje verder rijden. Het rijdt nu wel langzaam even richting Lyon, maar dat is een klein stukje maar even zo. Ja. Valt mee. Maar lekker, hè? Lekker. Ah. Even de lunch klaarmaken. Tortilla, eiersalade, een beetje sla, komkommer, zuiverspread, kaas en tomaat. En hoe gaat dat eruit zien? Dat laat ik je zo zien. En zo ziet dat eruit. Eerst de eiersalade, dan hebben we de sla, cherry tomaatjes in midden en de komkommer. En hier hebben we zuiverspread, beetje kaas, salade, tomaten en komkommer. En hoe doe je ze dan
opeten, dat is heel makkelijk. Je slaat hem om. Nog een keer om. Moet alles even met een hand. En je maakt hem dicht. Dan snij je hem door midden. En dan heb je een heel lekker broodje. Dan is dit het eindresultaat. Ik zeg smakelijk. Dat was een flinke rit. Bijna 500 kilometer gereden. En dat hebben we echt moeten doen vanwege de boerenacties. We zijn nog niet bijvoorbeeld de A75 gereden, maar helemaal Dijon, Lyon. Lyon een klein beetje file gehad. En toen zijn we hier naartoe gereden, vlakbij Orange in Codolet. Zijn we nu wel op Campercarpark. Codolet. Nee. Codolet. Ik zeg het altijd verkeerd. Codolet. Daar zijn we dus. En het is een beetje donker aan het worden. Ja, het is ook 4:30. Het is 4:50 ondertussen, dus dan mag het toch wel. Dus we gaan gelijk beginnen met eten. En dan kijken we morgen wel weer verder wat we doen. De ketel staat al op het vuur. Dus we kunnen daar lekker aan de bak koffie beginnen. Ondertussen ben ik deze aan het uitlaten. Prachtige plek. We hebben wel heel veel regen gehad vannacht. En Dennis heeft iets minder geslapen. Die heeft volgens mij alles gehoord en gemerkt. Ook best wel wat wind gehad vandaag. En we zijn regelmatig wakker geworden door onze buren. En niks te nadelen van mensen die een airco hebben. Maar als je dan ook nog eens de airco gaat verwarmen. En dan zou ik eens willen vragen, ga eens buiten staan. En ga eens luisteren, want best een geluid maakt dat toch nog. Een moment. Anders zit je tegen de rug van Decia te kijken. Je zit alleen maar naar buiten te kijken. Ja, op de tafel, ik weet het. Maar dat mag ze. Nou, het is echt ontzettend slecht weer geweest vannacht. En ze hebben voor de komende 2 dagen nog heel veel slecht weer voorspeld hier. En ik zei net dat we daar 3 uur gingen rijden. 3,5 uur gingen rijden. Maar er wordt ook weer heel veel regen verwacht. Dus onze volgende stop waarbij ik zou zijn, ja, daar is nog steeds heel veel regen. Dan kunnen we de keuze maken of we gaan dus 3,5 uur door de regen in rijden, stoppen in de regen en de volgende dag weer weg in de regen. Maar het is nu droog hier. En we hebben niks gezien van het dorpje. En het schijnt een heel mooi dorpje te zijn. Dus Ja. als we zaten te kijken van joh, wij hebben natuurlijk een tijdschema waar we aan moeten houden. Wij moeten weer terug om te werken, maar we willen nog wel dingen zien. En qua planning denken van joh, we blijven gewoon nog een dagje langer hier. Kunnen we genieten van dit plekje. En lekker gestokbrood scoren misschien. Hoop ik. En dan hoop ik dat we morgen achter de regen aanrijden. En dan kunnen we Spanje in. Dus jullie gaan er meer zien van het dorpje hier. Ik blijf maar oefenen op dat plaatsnaampje. Codolet. Ik zeg het iedere keer verkeerd volgens mij. Maar we zijn even lekker aan het wandelen. De wind is weg hier. Het is droog. Dus we nemen ervan echt een dagje extra hier. En het is de moeite waard om even erheen te wandelen. Echt leuk. Je loopt zo een eind weg, hier zo. In Codolet. Ja, even nadenken hoe het was. En van alles te zien. We zeggen net tegen elkaar, als we de fietsen bij ons hadden, dan hadden we een eind kunnen fietsen hier zo. Het is lekker vlak hè? Ja, mooi om te zien hier. Ja, Ik ben blij dat we een dagje langer zijn gebleven. ik ook. Even lekker relaxen. Lekker rustig. En het is hier eigenlijk best warm. Ja. Het is echt goed te doen hoor. Heerlijk. Dat zeg jij eigenlijk altijd hè?
dus achter deze afsluitbare poort en die joekel van de muur die hier ligt dus het dorpje of stadje. En hier achter me ligt de camperplek. En dit is niet voor niks denk ik, want als je ziet hoe hoog die muur is en hoe hoog het water al heeft gestaan, dat zal wel een reden hebben denk ik. Ik denk dat het ervoor zorgt dat al het water hier wordt tegengehouden, dat het niet kan overstromen hier binnen. Maar ja, dat is al een keer gebeurd, anders hebben ze die muur natuurlijk niet gebouwd. Nou, je kunt het net niet zien, maar hier pal achter ons is de kerk en dus de camperplek. Onze campers hier staan. En voor ons is dus dat een meertje. In de zomerdag. Perfect denk ik. Ik vind hem nu ook wel lekker. Het is zeker lekker, maar dan kun je hier gaan zwemmen bijvoorbeeld. Ja. En we zijn weer terug op de camperplek. Ja, we hebben even naar het toilet gekeken. Er zit dus een toilet bij, maar die zit niet op de camperplek. Die zit dus echt, sorry voor de wind, die zit dus echt op het op de parkeerplaats die erbij zit. Ja. En er is een toilet en die is open tot van 8 tot 7. Stond erop. Ja. Ik vind het niet zo'n proper ding. We gaan er niet op zitten. Nee, dat pak ons eigen wel. En het regent weer. Ja, We zijn echt lekker bezig wandelen hier hè. het was heerlijk. Het was echt leuk. Ja. En lekker droog. En goed temperatuurtje. Ja. Ondertussen terug in de camper. Begint te regenen. Goede timing. En iedereen is hier aan het betanken. Ja, dat is petanque. Hè? Bedankt. Ja, nee, dat zie je vlakbij. Dus in de verlenging van het camperpark Ja. is een overdekte petankbaan. En er zijn op dit moment Ja. wel een man of 20 bezig, denk ik zo'n beetje. Superleuk om te Echt een zien. grote volkssport. Echt leuk. Nou, we doen het rustig aan. We zingen de bui uit en dan zien we jullie morgen vroeg weer terug. Want dan gaan we wel rijden. Ja. Toch? Ja, Dan zeker. gaan we rijden. Goedemorgen weer. Het is weer heel even droog, maar het is slecht weer voorspeld. Wij gaan weer weg, we zijn aan het servicen. We zijn eigenlijk klaar met servicen. Ja, het waait je heel erg. Even kijken wie beter ja. gaat. En wij zijn de camper klaar aan het maken voor de volgende stuk. We gaan nu naar Elne bij Perpignan. En dat is weer een camperpark en dat is de laatste stop voor Spanje. En daar gaan we naartoe. Even boodschappen doen onderweg ook geloof ik hè? Dat wilde ik net zeggen. Als Maar ik- eerst een stukje rijden. Ja, het is een uurtje of 3 hier vandaan. Dus het valt op Het zich is wel mee. nu droog, dus we hopen dat we ook droog daar aankomen. Ze geven pas vanaf morgen beter weer aan, maar deze pakken we nog even. Ach. We gaan gewoon rijden. Ja. En we staan nou weer stil en het is super hard gaan regenen. We hebben ontzettend veel regen gehad onderweg. Het begon best goed, zelfs met een zonnetje. Maar hoe verder we hier naartoe kwamen, hoe donkerder het werd en nu zijn zelfs de straatlantaarns aan. Het is echt heel erg slecht weer. Even gestopt om boodschappen te doen. Nancy is even hier bij de Lidl binnen en we gaan even boodschappen doen. Ik ben hier in de camper samen met Daisy en het wachten tot Nancy weer terugkomt. Ruim straks alles in en vanaf hier is het nog 10 minuutjes naar de camperplek. En dan vind ik het wel genoeg geweest. Dit was 270 kilometer. En dat doe je vrij vlot. Het is vanaf hier nog maar 10 minuten naar de grens toe in Spanje. Dus dat komt goed. Zie je zo op de camperplek. Nou, de camper staat op een plek die we niet verwacht hadden. Heeft nog wat redenen. Ga ik je binnen even uitleggen. Wat is er nou allemaal gebeurd even tussen de Lidl en hier? Eigenlijk best wel heel veel in heel korte tijd. En het is allemaal niet een hele ramp, maar... Yeah. Dus wij komen aan bij de camperplek in Elna, geloof ik hè? Ja. Elna. En we reden hem al voorbij, want het was echt een heel klein doorgangje bleek te zijn. Dus we zijn teruggegaan, klein doorgangje naar binnen gereden. En ja, je zag daar dat de ene camper naar de andere camper die vastgezeten had. Zo nat, zo blubberig. Maar er was geen keerplek. Dus wij gaan proberen te keren op zo'n pad. Dus, en dan proberen we ook nog zo te voorkomen dat je dus De bomen niet de raakt. boom niet raakt en in die modder komt. Dus ik zag wel een boom. Ja, je gaat al wat, je weet wat heen gaat. Ja,
Ik zag wel een boom. Die was mooi geknot, maar die had 1 tak. En die ene tak die duwde zo heel even lekker net boven mijn remlicht. Heel die bak, die plastic afdekkap stuk. Kapot. Dus dat was even gofferen natuurlijk, je kent dat wel. Was niet vrolijk. Nee. Nee, ik was niet vrolijk. Godver, zei je nog. Nee, ik deed goffer. Nee. Oh ja, godver. Nou, vervolgens had ik daar geen zin meer in. Ik wou er toch niet meer staan, want ik denk, je komt er nooit meer uit. En je komt daar echt niet in. Dat was Niks, gewoon het was echt een en al water. Dat was echt een en ander water. Nou, 5 kilometer verderop hebben we deze plek gevonden. La Col nog iets Del Mar. Ik ben hem even kwijt, ik zal hem hier onder even benoemen. Daar zijn we nu. Het is daar niet veel beter, maar Nee. je staat hier wel op hard. Hier is ook alles ondergelopen. Het is armoedetroef als je ziet. Het is echt niet een plek waarvan ik denk van nou ja, hier ga ik in een paar dagen staan. Echt Absoluut niet. niet. Absoluut niet. Er ligt hier een kapot gewaaien luifel. Er liggen batterijen op de grond. Daar tegenover zie ik de schoenen nog staan van iemand. Het is... nee, dat is niet op de plek. Niet de plek die wij voor ogen hadden. Nee. Maar voor nu, ik ben er klaar mee. Mijn kop gaat er niet meer na. Maar je ziet het, we doen nog steeds lachen. Hey joh, het is goed. Het is maar een overnachtingje. Het is goed. Ik vind het wel... je staat hier op verhard, vind ik het belangrijkste. Ja. We zitten op een kwartier van de Spaanse grens, dus ik vind het wel best eigenlijk. Morgen gaan we lekker naar Spanje. Morgen gaan we naar Spanje, maar dat gaan we niet in deze video laten zien. Bij deze sluiten we de video gelijk af. Ja. Lang genoeg. Dan zie je alleen maar chagrijnige koppen. Ja, hoor, Nee, ik ben helemaal nog niet niet. chagrijnig. In ieder geval, ja, leuk dat jullie weer hebben gekeken. Geef ons een duimpje. Ja, en wil je de hele reis volgen? Abonneer. Abonneer ons. Ja. En groetjes weer. Doei. Doei.